Opening 60ste Kinderboekenweek. Onthulling verkeersborden Wansum. Het is vandaag 2 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. De begroting voor 2015 is rond. Er moest de laatste weken flink gesleuteld worden om het financieel plaatje sluitend te krijgen. Burgers en verenigingen worden niet ontzien. Inwoners van de gemeente moeten meer OZB gaan betalen. Verenigingen krijgen minder subsidie. De meerjarenbegroting 2016-2018 laat nog wel een tekort zien van een paar ton. Maar dat is slechts een schijntje op een begroting van ruim 100 miljoen euro. De gemeenteraad bespreekt in een extra vergadering op dinsdag 4 november de begroting. Gisteren ging in Nederland de Kinderboekenweek al officieel van start. Maar vandaag werd op basisschool De Keg het startschot gegeven voor de 60ste Kinderboekenweek met het thema Feest. De Kinderboekenweek werd dan ook feestelijk begonnen. Met de knal van een ballon opende Ellie Jacobs van Biblio Nu de week in het bijzijn van alle kinderen van De Keg. Bijzonder was de aanwezigheid van 4 kinderboekenschrijvers. Zij kwamen langs om de leerlingen een speciale les te geven. Tijdens de Kinderboekenweek staat het belang van lezen in heel Nederland centraal. Want ondanks dat het lezen in de jaren wel is veranderd, wordt het belang door iedereen nog steeds ingezien. Ik denk dat als je naar leesminuten kijkt, dan wordt er minder gelezen dan vroeger. Maar omdat kinderen inderdaad ook andere hobby's hebben en afgeleid worden door andere zaken. Maar de leestraditie, het dagelijks lezen, dat is wel nog steeds belangrijk, wordt nog steeds belangrijk gevonden. Tijdens de ochtend werden de kinderboekenschrijvers gevraagd wat hun lievelingsboek van vroeger was. Want duidelijk is dat bepaalde boeken wel favoriet zijn bij kinderen. De populaire boeken zijn vooral de boeken met plaatjes van Geronimo Stilton en Tom Groot. Plaatjes en tekst die elkaar afwisselen, waardoor lezen ineens een stuk grappiger wordt. Een stuk minder, saai mag je niet zeggen, want boeken lezen is nooit saai. Maar ook voor kinderen die wat moeten doorzetten, vinden dit een heel leuke manier om ermee te beginnen, zeg maar. De bovenbouw kreeg vanochtend les van de kinderboekenschrijvers. En zo leerden ze op een interactieve manier nog meer over lezen en het leven van een schrijver. Zo mochten de kinderen ballongedichten maken bij de kinderboekenschrijfster Wieke van Oort. En vertelde de Belgische kinderboekenschrijver Stefan Bonen hoe hij, om zich in te leven in een hoofdpersonage, zichzelf had laten aanspoelen. De kinderen luisterden aandachtig. En ook in de onderbouw en middenbouw wordt veel aandacht aan lezen gegeven deze week. Zo ook in groep 5, waardoor een leesgrage juffrouw ook de leerlingen behoorlijk wat blijken te lezen. Lees jij wel eens? Ja, maar ik vind heel veel boeken eigenlijk heel leuk. Heel veel boeken heel leuk. En wat voor boeken dan? Dikke, dunne stripboeken van Suske en Wiske. Die lees ik ook. Geronimo Stilton, Dolfje Weerwolfje, Fuchsia, Donald Duck, Suske en Wiske, van alles eigenlijk. Dikke boeken, stripboeken, dat vooral. Stripboeken. Wat vind je zo leuk aan stripboeken? Nou, zo Donald Duck, dat is altijd grappig en zo. Dus. Wat vind je leuk aan lezen? Ja, heel veel. Ik weet eigenlijk niet hoe ik het moet zeggen. Want heel veel dingen. Ja, ik zit vaak in het boek, zeg maar. Dus dat is wel leuk. Ik hou ook heel veel van informatieve boeken. Want dan leer je wat van. En gewone boeken, dan zit ik er echt helemaal in. En wat is dan je lievelingsboek? Mijn lievelingsboek is... waar ik het laatst in begonnen ben, denk ik. De kinderkrachtgaan. Donald Duck. Fantasia. Waar gaat dat over, Fantasia? Nou, over Geronimo Stilton. En die moeten allemaal reizen om de veekoningin te redden. De kinderboekenschrijvers doen deze week ook nog een aantal andere scholen in de gemeente aan. De Kinderboekenweek loopt nog tot 12 oktober. Na een half jaar is er eindelijk duidelijkheid gekomen bij Inventief. De tweekoppige fractie Tino Zandbergen-Ahmed Kocigit blijft in het zadel. De veelbesproken zetelwissel gaat definitief niet door.
Het bestuur heeft besloten dat Kees van der Molengraft niet in de gemeenteraad komt in plaats van ex-PVDR Kouchigiet. In het kader van verkeersveilige schoolomgevingen hebben kinderen van de Wansumse basisschool De Peddepoel een verkeersbord ontworpen voor gewenst verkeersgedrag rond de school. Vanochtend werden de zelfgemaakte verkeersborden onthuld. Wethouder Ike Busser kwam de verkeersborden samen met de leerlingen onthullen. Met de borden en een aantal andere maatregelen hopen de school en gemeente een aantal verkeersproblemen rondom de school op te lossen. Die ontstaan zijn door de komst van meer leerlingen vanuit Geisteren. Nou, er is een extra fietsenstalling aangelegd en zodanig dat alleen de kinderen van Geisteren daar gebruik van kunnen maken. Omdat die van die kant binnenkomen, ligt die fietsenstalling ook aan die kant. En verder is er hier een kiss- en rijdstrook aangelegd waar de ouders veilig kunnen stoppen, de kinderen uit kunnen laten stappen. En verder ook het verzoek om hier de honden niet uit te laten. Nou, dat is aangegeven met borden. De kinderen hebben daar een tekenwedstrijd voor gehouden. En uiteindelijk degene die de mooiste tekening hebben gemaakt, daarvan is een bord gemaakt. En die hebben hier in Wansum uiteraard eeuwige roem met de onthulling van het bord. 2 van de verkeersborden zijn ontworpen door oud-leerlingen van de Peddepoel. De makers van deze borden zitten inmiddels op het Rijland College. Het andere verkeersbord dat iets verderop hangt en automobilisten adviseert om zoveel mogelijk rechts af te slaan, is gemaakt door Jelle uit groep 7. En hij weet precies waarom zijn bord zo belangrijk is. Voor de veiligheid van de school en de kinderen. Want we zorgen ook dat er geen ongelukken komen hier. Daardoor hebben we het bord ook eigenlijk getekend. Want is het wel eens gevaarlijk hier? Ja, heel soms wel, maar soms ook niet. Want nou hebben we een week dat we met de fiets of lopend moeten komen. Ja, mag. En het is vooral dus gevaarlijk als er auto's zijn? Ja, dus eigenlijk wil ik zeggen dat er minder auto's moeten komen. Meer met de fiets. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. De temperatuur daalt naar 11 graden. Morgen vroeg kan het grijs zijn door mist en laaghangende bewolking. In de loop van de ochtend breekt de zon door. 'S Middags is het vrij zonnig met een maximumtemperatuur van 23 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.